Welkom bij een nieuwe aflevering van onze langzame reis van Kampen naar Moskou. Ik laat Dalsen achter mij en wandel vandaag naar Omme. Op zoek naar sporen van oude handel en internationale connecties. Het gebied tussen Dalsen en Omme bestond voor lange tijd vooral uit zandgronden en heidevelden. Want je treft hier vooral stuifzand aan. Niet echt geschikt voor landbouw. In 1899 kocht het pas opgerichte Staatsbosbeheer veel van deze waardeloze gronden in de omgeving op. En ze deden dat om er dennenbomen te gaan planten. Want de stammen van die dennenbomen konden heel goed gebruikt worden in de pas opgerichte mijnen in Limburg. En zo veranderden de kale vlaktes die hier waren in de bossen die we vandaag de dag kennen. Voor 1900 was het hier niet alleen maar een kale zandvlakte. Er was ook al landbouw. En om de weilanden te beschermen tegen het zand, plaatste men takjes met bladeren rondom het weiland. Die hielden het zand tegen. En vanaf de 17e eeuw is men op die zandhopen eikentelgen gaan planten. Want het eikenhout kon heel goed verkocht worden aan de leerlooiers en aan de bakkers. Dit is nog zo'n oude eikenboom uit die tijd. In eerste instantie werden deze bomen om de 9 jaar gesnoeid. Men gebruikte de barst van de boom voor het maken van eek in de leerlooierij en de stukjes hout werden gebruikt in die fornuizen van de bakkers en de burgers. De opbrengst van deze houthandel ging natuurlijk grotendeels naar de landeigenaar. Maar ook menige arbeider en lokale boer werd ingezet bij het hakken, verwerken en vervoer van het hout. In de 17e en de 18e eeuw betekende dat dan ook een hele welkome bijverdienste voor deze mensen. Hoi. Hoi. Ik ben Helene. Hoi. Hoi, ik ben Klaas-Jan Zwager. Welkom bij Foreco. Dankjewel. Foreco is een familiebedrijf. Ja. Ik doe dat dan samen met mijn broer en mijn vader. Het bedrijf Foreco is houthandelaar met Nederlands hout als oorsprong. Ja. Maar is inmiddels houthandelaar met allerlei houtsoorten van allerlei werelddelen. Zo'n 20 landen. Waarbij we dus de houthandel
hier op dit terrein proberen te organiseren. Dus hout komt hier en heel vaak gaat het ook direct weer weg. Maar ook door de jaren heen steeds meer manieren gevonden om hier waarde toe te voegen aan dat hout wat we verhandelen. Wat ik wel begreep is dat jullie wel proberen te richten op het duurzaam maken van Europees hout, zodat er minder afhankelijkheid is van het hardhout uit Azië of Afrika. En dat is ook een beetje jullie specialisme, geloof ik, geworden. Ja, wij zijn sowieso van oudsher al heel erg gericht op gebruik van het juiste soort hout op de juiste plek. Ik heb hier een paar kleine stukjes hout in mijn handen die dat eigenlijk bij uitstek laten zien. Ja. Als je tropisch hardhout zou willen gebruiken voor de oevers, dus de damwanden, dan heb je heel veel hout wat onder water blijft. Mm-hmm. En een typisch Nederlandse oplossing is dan om een stuk van het hardhout te vervangen door naaldhout. Ja. En daar hebben wij met Twinwood ook echt een product van in de markt gezet, waarbij we soms wel 80% van het hardhout vervangen door naaldhout. Door gewoon die aan elkaar te koppelen, te combineren. Ja. En daarmee dus wel dezelfde functie kunnen behouden. Maar een hele andere opbouw met veel meer Europees of zelfs Nederlands hout. Ja. Daarnaast hebben we met een ontwikkeling van een plantaardige hars, die kan worden opgelost in water en daarna wordt geïmpregneerd in hout, hebben wij de mogelijkheid om hout echt te versterken. En dusdanig te versterken dat een laagwaardig naaldhoutproduct kan worden opgewaardeerd tot een nagenoeg tropisch hardhoutvervanger. Ja. Het principe klinkt heel logisch, gewoon het snelst groeiend naaldhout wat je maar kunt vinden. Dat impregneren met een hars die is gemaakt van plantenresten en dat zich laat binden met elkaar, waardoor een plankje ontstaat wat een mooiere uitstraling heeft, maar ook naast die uitstraling ook de functionaliteit heeft van een hardhoutalternatief. Dat lijkt mij echt wel een traject. Hoe lang zijn jullie wel bezig om dit te doen? Een interesse van oudsher. Mijn vader vond het altijd al leuk om iets te doen met houtbehandeling, houtmodificatie. Heeft ook allerlei onderzoekstrajecten in Europese consortia heeft hij mogen doen. Ja. En daar zijn wij op doorgegaan naar de behandeling hiervan. Voordat je iets van volume daarmee kunt maken, dan ben je al bijna 10 jaar verder. Ja. En het eerste project op weg naar de markt was onze trap hier in ons gebouw. Oké. Nou, dat is maar een kleine pilot. En voordat dat wat volume krijgt en bekendheid in de markt, onbekend, onbemind. Dus het duurt heel lang voordat daar iets in mogelijk is. En dat is langzamerhand aan het groeien. Ja. En er zijn ook maar heel weinig partijen in de wereld die dat doen. Dus dan maakt het nog uitdagender om iets wat zo onbekend is, om dat toch een plekje te geven in de markt. Ja, dat is wel een heel omslag van denken. Nou ja, er zit in de maatschappij nu een enorme tendens om maar zoveel mogelijk biobased materiaal te verbranden om energie van te maken. Ja. En dat vind ik uitstekend. Maar eigenlijk vind ik dat er een tussenstap ontbreekt, omdat product, die plantenresten, houtresten, alles zo lang mogelijk in te zetten in onze gebouwde omgeving. En om daar dan misschien ooit, eigenlijk liever niet eens, maar nog weer brandstof van te maken. Maar ik vind dat we te makkelijk daar overheen stappen. En je ziet nu ook steeds meer rapporten verschijnen waarbij men terugkomt op het verhaal dat het goed is om maar biomassa te verbranden. Iets in de brand te steken. Want we kunnen daar in de bouw en op allerlei andere plekken nog heel veel nuttige dingen mee doen. En dan kan het altijd nog een keer ofwel weer tot olie worden gemaakt die weer tot houtbehandeling kan leiden. Ofwel dat je daar dan ergens brandstof uithaalt.
Ik ben onderweg naar Madrid. Niet het Madrid in Spanje, maar het Madrid in het Vechtdal. Ooit begon dit bedrijf als herberg en stalhouderij voor postkoetsen vlakbij kasteel Rechteren. En omdat dat gebouw in de Spaanse stijl was gebouwd, noemde men het Café Madrid. In 1927 is het bedrijf verhuisd naar haar nieuwe en huidige locatie. En de familie heeft de naam in ere gehouden. De voormalige herberg Madrid is inmiddels veranderd in een camping Madrid. We zijn nu echt aangekomen bij het huidige café-restaurant Madrid. En hier binnen bevindt zich nog een hele bijzondere attractie. Namelijk een levensgrote kopie van Rembrandts Nachtwacht. Die is gemaakt door de buurman Jan van der Horst, eigenlijk huisschilder. En hij heeft er 5 jaar over gedaan om een kopie op ware grootte te maken. Je ziet het er niet aan af, maar dit was vroeger een tolhuis. Iedereen die van Dalsen naar Ommen ging, of van Ommen naar Dalsen, moest hier tol betalen. Tot aan de 19e eeuw werden wegen vooral aangelegd door particulieren, ofwel landgoedeigenaren. Met behulp van de tolheffing konden zij het onderhoud van die wegen betalen. In de tweede helft van de 19e eeuw steeg het aantal tolheffingen enorm. Waarom? De wegen moesten verhard worden voor het steeds sneller wordende transport. Vilsteren is een dorp dat hoort bij landgoed Vilsteren. En het is een katholiek dorp, omdat grootgrondbezitters die in de 16e eeuw tijdens de Reformatie hun katholieke geloof behielden, schuilkerken bouwden op hun terrein. En zo is het katholieke Vilsteren ontstaan. Deze mooie kerk waar ik nu in ben, werd in 1897 door de familie Kremers gebouwd. Zij zijn de landgoedeigenaren van landgoed Vilsteren. Zij schonken ook in 1910 deze hele mooie gebrandschilderde ramen, afkomstig uit München.
Hier in de bossen van Veelsteren bevindt zich een compressiestation van de GasUnie. En ik ben heel erg benieuwd wat daar nou precies gebeurt. GasUnie is met gas bezig, maar wat doen jullie nou eigenlijk precies? Wat is de GasUnie? Want winnen jullie nu ook zelf gas, of niet? Nee, we zijn de netbeheerder. En het gas wat of uit de velden komt in Groningen of via anderzijds vanuit het buitenland, maar dat kan ook bijvoorbeeld het LNG, het vloeibaar gas zijn. Dat gaat door ons systeem heen en dat vervoeren we door naar de eindgebruiker. Kun je uitleggen waarom de GasUnie nou juist hier in Ommen een compressiestation heeft gebouwd? Nou, dat is op een hele praktische reden. Vanuit Groningen wordt het gas getransporteerd deze kant in. En onderweg neemt gewoon die druk in die gasleiding neemt gewoon af. Ja. Dus ergens heb je weer een compressor nodig om de gas weer een boost te geven om verder Nederland in te gaan. En als je ook een beetje op de kaart kijkt, is gewoon dat je om de 80 à 100 kilometer zie je een compressiestation staan die het gas gewoon weer in druk gaat verhogen, zodat het ook weer gebruikt kan worden op andere plekken in Nederland. We staan hier in een van de compressiehallen van de GasUnie. Wat gebeurt hier eigenlijk? Wat doen jullie? Nou, wat doen we hier? Het gas komt hier zeg maar, vanuit Groningen. En dat kan welk soort gas zijn. Het kan G-gas zijn uit de Groningenvelden. Of gas, H-gas zoals we dat noemen. Dat komt uit andere velden, dat komt vanuit het buitenland. Dat komt in principe komt dat hier onder ons komt dat binnen. En dan gaat hier via de compressor gaat het in feite, wordt de druk weer verhoogd. Ja. En dan gaat het weer terug verder Nederland in en dan naar het zuiden toe. Oké. We hebben hier in deze hal 5 straten staan. Ja. En in de hal een stukje verderop er staan nog 6 straten. Oké, dat zijn er behoorlijk wat dat betreft. En hoeveel leidingen komen eigenlijk naar Ommen toe? Nou, Ommen komen zo rond de 9 leidingen vanuit het noorden. Ja. Die komen bij ons aan de noordoostkant het terrein op. Ja. En dan worden ze eerst een beetje ontdaan van de condensaat, dat is het vocht in het gas. En als dat gebeurt, dan komen ze hier in de compressorhal en van hieruit verder het veld weer in. Je gaf eerder aan van er komt hier gas binnen, niet alleen vanuit Groningen, maar ook vanuit andere landen en ook vloeibaar gas had je het over als ik het goed heb. Maar is al die gas van dezelfde kwaliteit? Kun je dat zomaar naar de huishoudens in Nederland brengen? Nee, er zijn allemaal gas van verschillende kwaliteiten. Kwaliteitssoorten die het heeft. En Groningen gas, dat is wat we bij ons uit het fornuis komen, of wat op de ketel zit. Maar we krijgen ook heel veel, zoals we hier noemen, H-gas. Dat kan uit het buitenland komen, dat kan via andere gasvelden buiten Groningen. Die komen ook hier binnen. Nou, en die gas die moet behandeld worden. Totdat we een gassoort krijgen waar we tevreden over zijn. Een gaskwaliteit waar we tevreden over zijn. Nou, die komen ook hier allemaal binnen. Nou, en dat wordt onder andere door toevoeging van stikstof kunnen we die op een kwaliteit brengen die wij wensen. En dat doe je ook hier dus? Dat doen we in feite op de installatie hierachter en een grote stikstoffabriek staan. Ja. Je vertelde dat jullie stikstof toevoegden aan het gas om het geschikt te maken voor transport en voor de verschillende gebruiken. Maar waar halen jullie nou eigenlijk die stikstof vandaan? Nou, dat is een eenvoudige vraag. Uit de atmosfeer. Oké. Uit de lucht die we hier hebben. Ja. Het proces begint daar. Bij de koeltoren, daar wordt de lucht ingebracht. Die gaat dan hier het grote gebouw in. Daar hebben we compressoren staan. Daar wordt het op druk gebracht. En dan gaat het hier de stikstoffabriek in. En daar wordt in feite het zuurstof en het stikstof van elkaar gescheiden. Dat is even heel plat. Het is een heel scheikundig verhaal. Die stikstof die hier dan overblijft, die worden dan naar de mengstraten waar we net zijn geweest naartoe gebracht. En aan het gas toegevoegd, zodat die op de juiste kwaliteit komt. Oké. En hoe lang doen jullie dat al? Nou, dit doen we al, de eerste installaties die hier gekomen zijn, die komen vanaf 1988.
Nou, het jaar dat Oranje Europees kampioen werd in München. Nou, zo lang staat de eerste installatie hier. Ja, oké, dus dat is al een hele tijd. Dat is al een hele tijd, ja. Goeie. Nu gaan wij in de toekomst van het gas af. Betekent dat dan ook dat Ommen dicht gaat? De gasunie hier in Ommen die blijft voorlopig. Ja. Jullie blijven vervoersmaatschappij, om het maar zo te zeggen. Doorvoerlocatie. Doorvoerlocatie. Voor welk medium dan ook. En Ja. we kunnen daarover over waterstof hebben, we kunnen daarover warmte hebben. En in welke hoedanigheid dan ook. Ja, dat zijn de ontwikkelingen moeten zich dat gaan de komende tijd gaan uitwijzen. Ja. En de komende tijd, en we zeggen dat is niet van vandaag op morgen, maar daar praat je echt wel over decennia. Ja. Ja. Hier in deze bossen kun je heel goed mensen plaatsen. Mensen die je als autoriteit liever niet in je samenleving ziet. Zo was camping Laarbrug voor en tijdens de Tweede Wereldoorlog een werkkamp. Na de Tweede Wereldoorlog kwam er hier een interneringskamp voor SS'ers en NSB'ers. In 1951 kwamen de eerste ex-knillers van Molukse afkomst hier te wonen. Zij zouden hier maar even blijven, maar uiteindelijk hebben ze meer dan 16 jaar in die oude barakken van de voormalige kampen gewoond. Weet je wat ik ook zo mooi vond? Het kamp de bomen. Toen ik hier, de bomen hier, toen ik voor het eerst terugkwam, toen dacht ik, oh, zou de bomen nog zijn? En dat zijn er. En die zijn er altijd geweest? Die zijn er altijd geweest, Okay. maar het zijn ook heel veel bomen. Het was gekapt, maar het was echt één grote bos. Ja. Het was echt een paradijs hier. Ja. Voor ons tenminste. Als kind was dit een paradijs. Ja. Want je klommen in de bomen, Ja. je plukt de krenten, de fazanten, de konijnen. Ja. Alle wilde dieren zag ik, vond ik heel mooi altijd. Ja. En de eekhoorntjes natuurlijk. En jij bent hier geboren? Ik ben hier geboren in dit gebouw. Ja. Nu is dat een één grote kantine. En daar is een kraamkliniek. Er werden heel veel kinderen geboren, ik ben er één van. En verderop, als je helemaal het uiteinde, dat is de beheerderswoning. Ja. In mijn tijd, toen ik hier woonde, dacht ik van wat groot. Maar als ik nou weer terugkijk, denk ik, was dit het? Ja, ik vond het een hele vreemde belevenis om te zien van, god, die camping was toch veel groter. Ja. Maar ja, dat is nu heel veranderd met al die caravans en al die zwembaden en van alles wat hier neergezet is. Je kent het bijna haast niet meer terug. Nee. Wel de omgeving, die nostalgie van de bomen, dat doet me heel veel. Maar wat je daar ziet, het huisje daar, dat was vroeger een kleuterschool. Ah. Daar hebben mijn broertjes op school gezeten en achter dat gebouw daar, dat groene gebouw, Ja. was een hele grote speelplaats, een zandbak, daar speelden de kinderen altijd in het zand. Ja. En dat is een van de dingen wat ik me kan herinneren van vroeger nog. Ja. Maar dat klinkt als dat je best wel een gelukkige tijd hebt gehad hier. Ja, ondanks de erbarmelijke omstandigheden van onze ouders, hebben wij als kind wel een leuke tijd gehad. Ja. Kijk, wij voelen wel dat er iets gaande was. De heimwee, het verlangen naar thuis. Thuis is de Keierlanden of de Tanimbar of Barbar. Maar voor ons was het gewoon, we gingen naar school en het breekt toch een hele andere cultuur. Ja. Komt hier binnen. Wij krijgen te maken met de cultuur van onze ouders, maar de cultuur van buiten, van de mensen uit Ommen. Ja. Nou, we kregen vriendinnen. Ja. En dat heeft ook een omslag gegeven waardoor wij toch een beetje die westerse mentaliteit overgehouden hebben. Ja. Maar onze ouders hebben een hele andere herinnering dan ik dan. Hè? Ja. Die hebben dus die ellende meegemaakt van het heimwee. Wanneer gaan we terug? Hè? We zouden hier 3 maanden blijven. Inmiddels is het al veel langer, het is al verstreken, die 3 maanden. De meeste mensen zijn overleden. En nou, dat doet me wel een beetje pijn. Want ik denk, ik zit nu al te vertellen, maar als ik hier weer zie en denk, goh, hier hebben wij gewoond. Hoe hebben die mensen ons hier kunnen stoppen in dit gebied? En hoe hebben onze ouders het uitgehouden? En op een gegeven moment was het zo erg dat hier ook tuberculose uitbrak. Ja. En heel veel mensen moesten opgenomen worden in het sanatorium. De kinderen gingen naar het huis. Nou,
Mij is het bespaard gebleven. Ik had gelukkig niks, mijn ouders ook niks. Maar een poosje later, toen werden de kinderen ondervoed. Toen moesten ze naar Rolden, dan moesten ze weer bijkomen, aansterken. Heb ik ook geluk gehad dat ik dat niet heb meegemaakt. Maar dat zijn een van die ellendes waar ouders heel veel pijn aan overgehouden hebben. Ja. Hè? Dat je in één keer allebei vader en moeder naar het sanatorium moest. En dat je kinderen, ja, wie moet ze opvangen? Ja. Hè, de meeste gezinnen hebben grote gezinnen. En ja, waar brengen ze onder? Ja. Nou, dan worden de zus en broers van elkaar losgerukt. De ene die moet daar, de ene moet hier. Ja. Ja, Ja. dat was echt een van die dingen. Ja. Ja. Ja, dat zijn harde tijden. Het zijn heel harde tijden. Ja. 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 Ja, weet je, wij hebben wel het geluk dat wij hier wel terug kunnen komen, Ja. dat dit nog staat. Hè? Ja. Maar bij Moni op Eerde is alles gewoon weg. Is alles helemaal weg? Ja, is gewoon alles Oh. plat. Het mooie van Laarbrug is dat je hier nog terug kan komen. Ja. Hè? Moni, hoe ben jij hier in de omgeving van Ommen terechtgekomen? Nou, ik ben dus met mijn ouders gekomen ik ben in Indonesië geboren, op Ja. het eiland Tanimbar. Ja. En het eiland heette Fordata, dat is een van de kleine eilanden. Ja. En daar ben ik dus geboren en daar ben ik met mijn moeder, met mijn ouders daar gekomen. Maar mijn vader is toen naar Ambon gegaan, die is Ja. toen zeg maar in het leger gegaan. En toen ben ik met mijn moeder 1 maand oud naar Ambon gereisd. En verder ben mijn vader dus op Java uiteindelijk gekomen. Ja. Van daaruit zijn we dus gewoon gekomen. Toen is mijn broer ook nog geboren op Java. Ja. Zijn we met ons tweeën met de boot hier naartoe gekomen. Ja. Samen met je moeder en je Met mijn vader. moeder en mijn vader. Ja. Ja. En aanvankelijk heeft mijn vader verteld van er mochten eigenlijk helemaal niet veel kinderen mee. Dus er waren gezinnen die dus ook kinderen moeten achterlieten. Maar mijn vader wilde ons alle twee gewoon mee. Dus die was gewoon nog wel heel... En dan zijn we met de boot gekomen. Dan gewoon hier naartoe gekomen, uit Rotterdam aangekomen. Van daaruit werden we dus naar Amersfoort gebracht. Dat was dus een verzamelpunt. En vanuit Amersfoort zijn wij toen naar Kamp Vught gegaan. Ja. En daar hebben we even gewoond. En van daaruit zijn we naar Schattenberg, bij Westerbork zijn we geweest. En zijn we daar geweest, werd mijn broer het 3e kind van de ouders geboren. Ja. En daarna zijn we vanuit Schattenberg zijn we naar Eerde gegaan. Oké, want dat Dus was daar- een tweede kamp, want je dat- had hier Laarbrug en je had dan iets verder Eerde, ja. richting Ommen, laten we zo zeggen. Ja. Tussen Den Ham en Ommen had je Dat kamp is Eerde. Ja, er waren 2 Molukse kampen. Nou, Laarbrug was natuurlijk veel groter. Ja. We hadden maar een klein kamp, zeg maar. Ja. Ook naar school gingen we dus ook gewoon vanuit het kamp. Werden het de bushalte, dan Ja. gingen we dus allemaal naar school naar Ommen. Ja. En daar troffen we dan de andere kinderen vanuit Laarbrug. Ja. En die zaten dus in de klasse dan. Ja. De Koningin Juliana school, dat was fantastisch. Dat was echt een hele mooie. En ook een goede herinnering aan, want wij moesten met de bus dan, hè, Ja. heen. Nou, dat werd dus op de markt van Ommen, daar werden we dus dan, daar werden we gewoon goed uit. En Ja. de leerkrachten, dat vond ik ook heel bijzonder. De leerkrachten kwamen ook veel aan huisbezoek. Oké. Het huisbezoek, gewoon, we zijn eigenlijk nooit een extra les gehad of zo. Nee. Maar zij waren heel erg betrokken. Ja. Ja. En Ja. dat was heel fijn. Ja. En die kwamen gewoon naar de kamp toe. Ja. Achter mij zie je het tweede tolhuis langs de weg van Dalsen naar Ommen. En een klein detail, de tol werd hier nog tot 1942 geheven. Misschien is het je al opgevallen, maar tussen Dalsen en Ommen stikt het van de campings en vakantieparken. Al vanaf het einde van de 19e eeuw, begin 20e eeuw, kwamen mensen hier al naartoe om te genieten van de natuur en de rust.
Tweede Wereldoorlog gingen steeds meer mensen op vakantie en kamperen werd populair. Maar Nederland zou Nederland niet zijn als ze vond dat dat op een ordentelijke manier moest verlopen. Dus organiseerde de ANWB cursussen kamperen. En die werden vanaf 1948 hier op Annershoeve in Ommen gehouden. De ANWB had bewust een camping uitgezocht met weinig voorzieningen. Want kamperen moest je leren onder barre omstandigheden. Duizenden mensen hebben hier op Annershoeve hun kampeercursus gevolgd en uiteindelijk hun kampeerpaspoort in ontvangst mogen nemen. Wat een wandeling is het geweest en wat een verhalen. Ik heb geleerd en ik heb genoten. Maar nu ga ik eerst even lekker uitrusten om voor te bereiden op onze volgende avontuur, namelijk Ommen. En ik ben heel benieuwd wat ik daar ga vinden aan internationale connecties en sporen van oude handel. Milton, ik moet zeggen, we hebben echt een hele zware job hoor. En action. Nou oké, teruggaan en niet lachen. Maar anders hebben we dat stukje niet. Wacht even, kunnen we daarheen. Nog een keer vanaf het begin. Je ziet het, ben ik al in beeld? Ja. Oké. Oh, ik ben niet aan het opnemen. Nou, dat is niet leuk. Take 2, ja? Action. Ga naar achteren. Kamperen moest je leren onder bizarre, barre omstandigheden. En werd er, ik ben zo afgeleid door die wespen, door die muggen. Sorry, nog een keer. Dit ding haakte aan de stoel. Eén keer.